Auditeur militair Roy Elgin heeft vandaag bij de voortgang van het 8 december strafproces 20 jaar onvoorwaardelijke celstraf geëist tegen de verdachten Etienne Boerenveen en Artie Goree. Zij worden mede aansprakelijk gesteld voor de gepleegde moorden op 15 critici van het toenmalige militaire bewind. Boerenveen en Goree maakten deel uit van de groep van 16 die op 25 februari 1980 een staatsgreep pleegde. De strafeis is gelijk aan die tegen Desi Bouterse en Stefanus Dendu. In de burgerkamer staan 4 verdachten terecht. Tegen 3 verdachten in deze kamer, Bouterse, Boerenveen en Goree, is eveneens 20 jaar celstraf geëist. Elgin heeft vrijspraak geëist tegen Jimmy Stolk. Morgen wordt de zitting van de krijgsraad voortgezet in de militaire kamer. De datum voor het pleidooi is bepaald op 30 januari 2018.